Een plaatsje als dit zien litten en dan eerst taststemming vregen onder de architect van de Achmea Tour. In Bigleaks Frankrijk en Italië moet je taststemming vregen voordat je foto's van bepaalde gebouwen of kunstwerken ergens oors op je eigen Facebook of fotoalbum zien litten. In Nederland zit dat oors. Dit mooi wel, dit we net. Die richten zijn kunstwerk in als kantoor. Dus compleet helemaal, er wordt helemaal net in je neemt dat het een kunstwerk van Its Willemsmeester wordt helemaal net op praat. Wordt gewoon alleen verteld hoe belangrijk dat zij binnen en hoe geweldig. Nou, dan zitten van die chagrijnige kappen in. Ik werd er helemaal strontziek van. Oké, dus als dit net mooi we dan vol het betinkingsmonument van Akrum, dat Willemsma ek maken had, op een foto zetten en broeken verjoerd? Er moest wel een plaatsje in je stapje. Ik hoef er net van te vertellen. Nee, maar dan is het nice. En dat is ik in die op een bier en maak ik toch gewoon zo'n foto. Ja. Ja, maar als ik geld mij verzinnen werd, dat is voor mij. Nou ja, goed, wanneer had er commerciële belangen bij binnen, zoals in dit geval zoals maar zo'n blad. Ja, en het wordt helemaal ontast. Ja, dat mag net. Als het ontast wordt en er wordt geld maar verzinnen, dan ben ik er hartstikke fel op tjen. Van de kunstenaar naar de architect, bregenbouwer Rein Hofstra. Hoe denkt hij erover? Een beam had je in ruchten, maar een gebouw wel, ja. En een brege ek. Maar elke in een oeral altijd maar taststemming van vregen litten als er wat publiceerd wordt, dat gaat te vier. Dus als je een foto maakt van de Slachterbregen, maar de dik erbij en het verkeer erbij, prima. Als je alleen nog een foto maakt van de Slachterbregen en als je nog een keer extra kunstzinnig bewerkt, of wat dan ook maar, dan is het net helemaal vrij. Dan is de bedoeling dat de architect dat goed vindt. Morgen zal het Europees Parlement betinken hoe we in heel Europa met dit vraagstuk omgaan moeten. Nou nog een plaatsje van de Eiffeltour. Omdat het nog mooi.